We gaan weer een hoop toeristen zien in Zeeland dit komend paasweekend. Maar die toeristen boeken wel steeds later. Het zijn spannende tijden. Kijk, wij kunnen niet anders doen dan met z'n allen kwaliteit bieden en hopen dat er toch mensen komen. En verder in deze Zeeland nu. Groeiend aantal inbraken in Zeeland. En van vrijwilligersplek naar 100.000 bezoekers per jaar. Goedenavond. Pasen staat weer voor de deur. En dus komen toeristen weer richting Zeeuwse campings en vakantieparken. Maar hoe druk wordt het deze dagen in onze provincie? De eerste Duitsers zijn er. Zij hebben deze week al vakantie. Maar de komende dagen stromen campings en vakantieparken vol met Pasen. Ook bij camping De Paardenkreek in Kortgene. Op de camping is geen plek meer te krijgen voor komend weekend. Maar flink wat bungalows blijven leeg. Eigenaar Arjen Brinkman ziet dat vooral Duitsers geen chalet boeken voor dit weekend. Ik denk dat daar een btw-verhoging van 9 naar 21% wel heel veel mee te maken heeft. Die extra kosten gelden alleen voor huisjes, niet voor de campinggasten. Die Duitsers die vinden Nederland al duur. Niet alleen het verblijf, maar ook sowieso de horeca en de boodschappen. Die gaan gewoon eens even elders kijken. Brinkman, die naast eigenaar van De Paardenkreek ook voorzitter is van Histoire Recron Zeeland, ziet dat Duitsers andere bestemmingen kiezen. We kunnen zorgen dat we een mooi product hebben. We kunnen hopen op mooi weer. Maar dit soort zaken heeft wel een grote impact op onze bezetting. Een belronde langs vakantieparken en campings laat ook zien dat vakantiegangers steeds later boeken. Normaal gesproken was het in januari al hartstikke druk bij de boekingen. Nu is het pas vlak voor Pasen dat mensen pas hun boeking doen. Dat zie je nu bijvoorbeeld met de zomervakantie. Als je dat vergelijkt met vorig jaar wat er toen al geboekt was nu, in deze tijd voor de komende zomer, dan zie je dat dat ook minder is. Na jaren van groei in de toeristensector lijken er dus mindere tijden aan te komen. Volgens Brinkman moet Zeeland zich meer inzetten voor de sector. Het zijn spannende tijden. Kijk, wij kunnen niet anders doen dan met z'n allen kwaliteit bieden en hopen dat er toch mensen komen. Toch zal die eerste vakantiefile er dit weekend gewoon staan. Want veel gasten zullen Zeeland toch gewoon weten te vinden tijdens Pasen. Het aantal aangiftes van woninginbraken is het afgelopen half jaar fors gestegen. Ten opzichte van vorig jaar, blijkt uit cijfers van de politie. Een echte verklaring heeft de politie er niet voor. Gemeten over een periode van een half jaar, van oktober tot en met maart, zien we dat het aantal aangiftes sinds 2023 fors toeneemt. Dan gaat het om pogingen tot woninginbraak en de daadwerkelijke inbraken. Steeg het aantal aangiften vorig jaar met ruim 15%, nu is de toename ruim 40%. Aangeschoven verslaggever Mark van Leiden. Mark, is ook een beetje duidelijk waar er de meeste inbraken plaatsvinden? Nou, wij verzamelen die gegevens van de politie op postcode 4421, dat is Capelle en Bieselingen, is daarbij de koploper. Die zijn in een half jaar tijd van 6 naar 17 pogingen en daadwerkelijke inbraken gegaan. Dus een verdriedubbeling van de gegevens. En dat kan weer volgens de politie te maken hebben met het feit dat het dorp aan een snelweg ligt. Hè. De A58 is populair, de N62 in Zeeuws-Vlaanderen is dat ook. Dus dat is wel Dat ze makkelijker weg kunnen komen. Ja. Maar de politie heeft dus blijkbaar eigenlijk geen idee hoe dat komt, die stijging. Nee, ze hebben het zelf wel over een golfbeweging. Dat zien we ook al in de cijfers in de jaren daarvoor. Criminelen verplaatsen zich ook naar mate waar de politie zelf wel ingrijpt. Een paar jaar geleden leek het zich ook allemaal te gaan verplaatsen richting cybercrime. Dus digitale inbraken. Maar zoals de politie het ook zelf zegt, fysieke woninginbraken die verdwijnen niet. Dit zal nooit verdwijnen. Dat zegt, dit is de traditionele criminaliteit en als er wat makkelijk te halen valt, dan is dit het wel. Maar dan kunnen we in samenwerking kunnen we heel veel aan doen. Dus preventie, samenwerking met de burger, bewust worden dat we het samen moeten doen. Wij doen de opsporing, de surveillance en de burger geven de signalen. Ja, samen kunnen we zeker heel veel betekenen. Daarom nogmaals toch tips hoe je woninginbraken mogelijk kunt voorkomen. Ja, we kennen natuurlijk de ouderwetse lijstjes wel, goed hang- en sluitwerk, maar mijn tip is gebruik die ook. Dus ook als je even een kwartiertje naar de bakker gaat, sluit dan je woning gewoon helemaal goed op het nachtslot af, zodat ze niet het slot open kunnen flipperen en zo ook binnen zijn. Dat is wel een hele belangrijke, want heel veel mensen hebben goed hang- en sluitwerk, maar gebruiken het soms niet altijd even goed. Want dan krijg je dus insluipers. De tweede is 's avonds laat je verlichting aan, zet er een tijdslot op.
tijdklok. Dat helpt ook enorm. En ook ben alert voor je buurtbewoners. Dus loop je s'avonds door de wijk en heb jij een hond en zie jij bepaalde verdachte omstandigheden, bel dan 0900 8844. En denk je echt, nou die zijn echt aan het voorverkennen of die zijn een poging doen, bel dan zelfs 112. En dat laatste is wel even belangrijk voor de mensen. Want mensen voelen zich vaak bezwaard om de politie te bellen. Maar daar zijn we voor. Daarvoor staan we aan de lat. Liever dat we te vaak komen dan te weinig. Want een woninginbraak heeft veel impact op een slachtoffer. Nou, die is zelfs enorm te noemen. Niet alleen voor het slachtoffer de eerste dagen na het delict, maar vele jaren daarna kan dat nog steeds enorm binnenkomen. En dat schaadt echt het veiligheidsgevoel van de mensen. Ja, Mark, wat gaat de politie doen tegen dit stijgend aantal inbraken? Nou, het blijft aandacht krijgen. Zo zullen de verschillende teams van de politie in Zeeland berichten op social media blijven posten op het moment dat er wat gebeurt aan woninginbraken. Wijkagenten gaan met burgers ook praten en ze gaan ook weer de witte voetenakjes houden. Dan gaan ze samen met de gemeente de wijken in. Dan controleren ze ook de woningen en wie voldoet aan de noodzaak dat er niet wordt ingebroken, die kan een wit voetje verdienen. Die willen we allemaal wel. Mark, dankjewel. Sterrenchef Nick Bril uit Breskes is vrijgesproken voor het veroorzaken van een ernstig ongeluk op de parkeerplaats van zijn Antwerpse restaurant de Jane 2 jaar geleden. Bril reed onder invloed van alcohol over een kok heen die daarbij zijn beide benen verloor. De rechtbank oordeelde vandaag dat Bril de man destijds niet had kunnen zien, ook al was hij beschonken, omdat de slachtoffer in donkere kleding op de grond van de parkeerplaats lag. Wel krijgt Bril een voorwaardelijke celstraf van 1 jaar voor vluchtmisdrijf en verzuim, omdat hij na het ongeluk wegreed. En verder is hij zijn rijbewijs voor 3 maanden kwijt en krijgt hij ook een boete van €2400. Dolgelukkig zijn ze bij basisschool Oosterschelde in Scherpenisse. Want uit het niks is de school door een landelijke stichting uitgekozen voor een gloednieuwe campagne die moet zorgen voor meer creativiteit in de klas. En daar hangt een geldbedrag aan vast. Ja, je hebt eigenlijk een soort loterij gewonnen. Ja, zonder een loodje te kopen. Ja, Want hoeveel subsidie heb je gekregen? €15.000. En dat bedrag kwam als geroepen. De school heeft weinig leerlingen en kan het geld onder meer gebruiken voor de eindmusical van groep 8. Dus we liepen er tegenaan dat volgend jaar onze groep 7-8 uit 7 kinderen bestaat. En de musical met 7 kinderen is gewoon heel lastig. Want dan hebben ze allemaal 2 of 3 rollen. Ja, en dat werkt niet. Daarom wordt de musical vervangen door een film. En met die €15.000 kan de school nu nieuwe filmapparatuur aanschaffen. Met de rest van het geld krijgen de kinderen onder meer schilderles. En zoals je hier kunt zien, kan dat geen kwaad. De kinderen dat ze dat hebben gedaan, dat kwam op mijn gezicht. Ga je er nu afwassen? Ja. Het Watersnoodmuseum in Ouwerkerk bestaat 25 jaar. Het museum groeide van een vrijwilligersinitiatief uit naar een volwaardig museum in 4 caissons. En naast het herdenken ligt de focus inmiddels ook op het vooruitkijken. Met vooral aandacht voor klimaatverandering en veilig leven met water. Het idee om een museum op te richten ontstond tijdens de 40-jarige herdenking van de ramp. Er was niks. En daar kwamen we na 40 jaar achter bij de eerste nationale herdenking in 1993. 40 jaar na dato. Er waren natuurlijk wel herdenkingen geweest in klein. Maar eigenlijk was er geen plek om de informatie te zien, te horen en om te herdenken al de slachtoffers die gevallen zijn. De reden dat het museum in Ouwerkerk terecht is gekomen had te maken met het feit dat daar de 4 caissons lagen. Dat caisson is nog steeds hetzelfde caisson. Daar is niks in veranderd, alleen schoongemaakt. En het zand lag erin met het maaiveld buiten mee. Dus we kunnen er zo in opruimen, schoonmaken en gaan inrichten. Maar het opzetten en inrichten van het museum was makkelijker gezegd dan gedaan. We hadden natuurlijk geen museumervaring. En toen hebben we een bureau ingehuurd en die zijn aan de slag gegaan hoe je een lijn maakt, hoe je een museum gaat inrichten. En het bureau heeft bijvoorbeeld iemand ingezet die via de kranten mensen vroeg: heb je spullen? Heb je een object? Heb je een stoel? Heb je een, nou noem maar op. Het museum werd vanaf het eerste moment dat het open was voor publiek goed bezocht. En de bezoekers waren erg enthousiast. Het aantal bezoekers is natuurlijk gegroeid naar tegen de 100.000. In Ouwerkerk, waar van nature niemand langskomt. Dus de mensen komen hier specifiek naartoe.
Dat vind ik heel belangrijk. En wat ik zelf het meeste bijhoud, dat is misschien toch wel de gesprekken met mensen als ze iets komen schenken en er vloeit een traan. Want vaak zag ik dan van het kon maar op één plek terechtkomen. En dat was hier. Simco Lauwersen had ook een aantal ambities, waaronder meer bekendheid voor het museum. En dat is gelukt. Natuurlijk dat we een nationaal kennis- en herinneringscentrum zijn geworden. De aankoop natuurlijk van het 5e caisson, maar misschien nog wel het belangrijkste, met heel veel vrijwilligers hele mooie tentoonstellingen gemaakt. En ik heb geprobeerd om de wereld, in ieder geval het land en omliggende streken, te laten weten. Dit is echt een heel bijzonder museum. En de plek waarin het zich bevindt, in de caissons, ja, een betere plek. Als je een steriel gebouw ergens had neergezet, komen die verhalen toch anders binnen dan hier in dat beton. Herinneren blijft volgens de huidige directeur Barbara Oomen belangrijk in de toekomst. Maar vooruitkijken wordt ook een belangrijk thema in het museum. Het museum draait om 3 dingen. Herinneren, leren en vooruitkijken. En dat herinneren, dat blijft gewoon stilstaan bij het gebeurde. Maar ook steeds meer vooruitkijken. Hoe zorgen we ervoor dat we met z'n allen ook van na de ramp blijven? En dan gaat het over hoe gaan we om met zeespiegelstijging, het klimaatvraagstuk. Dus daar zit echt de toekomst om die vragen ook met jongeren en een hele brede doelgroep te bespreken. De dag begon bewolkt in Zeeland. Het werd 12 tot 13 graden. Er stond een zwakke tot matige wind uit zuidoost tot zuid. En vannacht en morgenochtend wat regen en motregen. Maar morgenmiddag klaart het op, al wordt het wel wat kouder dan vandaag. Vrijdag en in het weekend is er af en toe zon, maar soms valt er ook een beetje regen. Vrijdag is zo'n 12 graden wordt het dan. En in het weekend loopt dat op tot een graad of 15. Maar daarna worden het best aardige paasdagen en de temperaturen gaan omhoog. Straks nog een uitgebreid weerbericht van onze weerman. Meer nieuws en verhalen uit Zeeland op Omroep Zeeland Radio, onze website en de socials. Lees daar meer over de 1 april grappen vandaag in Zeeland. Zoals ambulanceboten op de Westerschelde. En politieagenten die straks bij sommige mensen in huis komen wonen. Maar we kijken ook naar eerdere grappen, zoals het 1 april bericht dat basisschoolleerlingen voortaan hun eigen wc-papier mee moesten gaan brengen. En tot zover deze Zeeland Nu van deze woensdag. Nog een hele fijne avond en tot morgen.